Er staat een beam aan de zuidkant van de Grote Tjerke in Dokkum. Net zo bijzonder zo'n je sissen, maar deze beam had een uniek verhaal. Amateurhistoricus Piet de Haan vertelt over de net zo gewone beam. Het is een bijzondere beam omdat het een moerbeibeam is, een zwarte, die eigenlijk wel in Nederland voorkomt, maar net zo noordelijk. En hij is ook nog bijzonder omdat hij zo oud is. Zeg maar rond zandje 30, zandje 50, zeggen de beamdeskundigen. Dus hij is mooi op leeftijd. De zwarte moerbeibeam in Dokkum is planten door een predikant. Zo gaat in elk geval het gerucht. Maar niet is minder wier. Het zit namelijk, nevens de Haan, hieloos. Deze moerbeam die wordt een hele proteneemd in de Bijbel. Dus toen kwam de link tussen de kerken en de Bijbel. En hij is heel oud. En van de ene kant door, en voor we er erg in hier, wierd een beam die planten weer door de dominee die hier de tuin hier. Maar eigenlijk is het niet zo. Want als we hier naar de andere kant zoeken, naar dat huis, dan weer dat een man die daar woonde, die in 1661 deze tuin kocht. Het was een oude begraafplaats. En in daarnaai is er een inwest van al die particuliere eigenaren die deze beam planten had. Dus een connectie met de kerken als heilige beam is er net. De Haan had man onder zich die naar de moerbeibeam, naar de Grote Tjerke, en kan nou, zo goed als een punt, efter het verhaal zetten. Toen ik aan de andere kant bezig was, toen kreeg ik opeens de link van, hey, deze man die de tuin kocht, hij had een tuin online. En op een bepaald moment is deze beam planten. Terwijl, ja, dat is het probleem is. Maar net door een dominee.